over. We gaan eerst naar Lisette. Want in Griekenland kampen ze op dit moment weer met ontzettend veel vluchtelingen. Ja, we kunnen wel spreken van een vluchtelingenrecord. Want op dit moment zijn er namelijk 26.000 vluchtelingen op de Griekse eilanden. En zoveel zijn het er niet meer geweest sinds in 2016 de zogenaamde vluchtelingendeal gesloten werd. Tussen Turkije en de Europese Unie was dat. De deal is er gemaakt om ervoor te zorgen dat minder asielzoekers vanuit Turkije naar Europa oversteken. Maar dat lijkt dus niet echt te werken. Ja, meneer Boudet, het lijkt niet te werken. Ik zie u met uw hoofd schudden. Dat had ik je ook kunnen vertellen. Dat is ook wat u heeft gezegd. Dat heb ik steeds gezegd. Het is totaal belachelijk om je afhankelijk te maken van een onberekenbare dictator Erdogan in Turkije. Je moet gewoon zelf je eigen grenzen verdedigen. En wat wij willen is mensen in de regio opvangen. Dat is ook veel goedkoper. Dan kun je veel meer mensen helpen. En vervolgens in Nederland het Australisch model invoeren, waarbij je zegt, we nemen alleen mensen op die iets kunnen bijdragen in Nederland. Dus als mensen echt iets kunnen hier betekenen en onze waarden ondersteunen enzovoort, dan kunnen ze naar Nederland komen en anders helpen we ze ter plekke, daar. Jean, wat vind je van dit Australische model? Ja, ik weet niet of dat het eindoplossing is, maar duidelijk is wel dat zolang je afhankelijk bent van een aantal bufferstaten rond de Europese Unie, dan gaat het denk ik niet werken. Op het moment dat daar iets misgaat in die landen of dat de toestroom toch te groot wordt, dan komen alsnog heel veel mensen deze kant op. We zien het nu natuurlijk, hè? En je hebt natuurlijk wel te maken met wat is je capaciteit om mensen op te vangen. Ik denk dat je daar wel heel realistisch naar moet blijven kijken. Want dit was vorig jaar een ruil en wat je soms ziet is dat dingen dan heel snel uit de actualiteit weer verdwijnen, maar vorig jaar heeft dit kabinet ook het Marrakesh Immigratiepact getekend. Ik heb toen gezegd, dit is een open uitnodiging aan heel Afrika om naar Europa te komen. Juristen verschillen over van mening. Baudet overdrijft en zo. Maar je ziet het gewoon nu gebeuren. Een record komt binnen in Griekenland. Dit gaat niet stoppen, tenzij wij het stoppen. En dan hebben we ander soort politici nodig. Uw punt is gemaakt.